Ja, de Plekband in vol ornaat wordt dat met het liedje Zo is de bus. We gaan naar liedje nummer 24 en daarover schakelen we naar het altijd pittoreske Herkenbos. En in Herkenbos, daar zit Patrick Roger. Patrick, weer een goeie naar een plekje in die finale met een nieuw liedje. Ja, dat klopt. We doen, zo wie eerder jaar doen ik gewoon met. En ook nu met de coronatijd. Ja, heb je nooit erover gedacht van nou, het is corona, ze zijn geen optredens, het heeft geen zin om een liedje te maken? Nee, helemaal niet. Kijk, als vastgelopen in de hert zit. En er was alsmaar de mensen blijven maken met die leedjes. Ja, corona of geen corona. Ik heb gewoon eerder jaren het idee dat ik gewoon echt gewoon, ja, nu vastgelopen moet maken. Ja, wie gaat dat in zijn werk? Want Quirine van Halen, dat is die tekstschrijver, Job van Hooft, dat is die componist. Wie werkt dat? Ja, we hebben heel veel appverkeer, zal ik maar zeggen, via de WhatsApp. En dan komen we een keer bijeen en dan gaan we er over kallen, waar het thema over moet gaan en nummer op. En ja, uiteindelijk komt er wel een leuk liedje uit, ja. Ja, het thema is Zolang de wereld draait. Van wem komt dat thema dan? Van wem van die drie? Is het van Degen of van Quirine? Nou, het liedje hoort eigenlijk eerst Angers met Aafstanje Johnson. Dat was eigenlijk het motto van de nieuwe worden eigenlijk. Daar is Oké. eigenlijk een beetje op gebaseerd geworden. Maar nu is het dus Zolang de wereld draait? Ja, ik heb zelf gezegd van ik wil de titel eigenlijk anders maken. Omdat ik het idee had dat iedereen een beetje wel met afstand in een titel zou hebben. Oké. En ja, nu blijkt dat er liedjes bij zoten in de titel dat inderdaad afstand erin zat. Dus ja, en dat wou ik dus eigenlijk per se niet. Want ik zie vastgelovend niet als afstand, maar ik zie vastgelovend wel het schoonste. Ja, het schoonste, het feest waar we als lu allemaal bijeen kunnen komen. Waar we kunnen sjoenkelen, waar we kunnen knuffelen, waar we samen kunnen dansen. En dat gaat allemaal niet dit jaar. Hè? Wie wordt dat verdicht dit jaar, Patrick? Ja, het wordt eigenlijk een eenzame vastgelovend, maar we proberen er gewoon het beste van te maken. Ja, super dat ze middags met het LVK, dat ze ook gewoon hebben gezegd van oké, het is een coronajaar, maar toch doen we een goed naar een plekje in die halve finale. Dat hebben ze al gehoord. Misschien wel de finale, dat weet ik niet. Het ligt een beetje aan de stemmen wat gekomen zijn. Zou toe vanuit Herkenbos, de plek waar was de eerste lokale omroep van gans Nederland. Zou toe vanuit Herkenbos die eigen nummer willen aankondigen, Patrick? Ja, zeker wil ik dat. Ja, doe maar. Oh. Ja, mijn naam is Patrick Roger. Liedje waar het voor uitkomt, dat is Herkenbos. Met de titel Zolang de wereld draait.